Vorige week liep het een makje van Makkerman Boelswoord doortreffen, maar het slag kreeg net. Maar in geen woorden missen net te horen en ze hadden geweldige letters. Zo maar, de J, de S, de N en de I en even springen. En de A, de F, de E en de K. Jongens en famkes, ben je er klaar voor? Ja! Oké, dan gaat het hier. Nou in. Niet, niente nappers nada is? Niks. Heel goed, niks. Oké, vraag 2. Actuele bedoeling binnen? Rita, nice, heel goed, nice. Ja, heel goed. Jongens, vraag 3. Het Engelse woord van nep is? Ja, heel goed. Het Engelse woord van nice is? Fake. Heel goed, klopt. En de laatste vraag is, je maakt je op het eerste plak. Kom on! Ja! Oké, kom on! Ja, stop het hier! Oh, dus ik ben een super snelle tijd. Ja, echt weer. Want mij deze tijd van 28 seconden sting hem op het tweede plak. Is de best op